is hier aan de hand? Ik ga een hele gave vlog maken, mam. Ik ben zo weer thuis. Rudolf, ik waarschuw je. Ach, mens, laat me gaan. Rudolf, ik ben je moeder. Je bent toch alleen maar aan het werk. Beleef het tijdloze avontuur van Kruistocht in Spijkerbroek. Nu als familiemusical in het theater. Sorry, maar nu moet ik echt weer gaan. Kijk uit, kijk uit! Wat is dit? Shit, ik kom te laat. Te laat? Laat me door. Aan de kant. Hé, jij daar. Ga weg van die plek. Opdonderen. Opdonderen. Kom op, flits dan. De poort blijft dicht. Gods wraak zal niet alleen neerdalen op u, maar op alle burgers van deze zondige stad. Wie is die man? Domme Selmis. Naar het beroemde boek van Thea Beckman. Wijk terug voor Gods kinderen. Iedereen moet voor zichzelf zorgen. Raak hem niet aan. Wie bent u nou weer? Mijn naam is Dom Thaddeus. We pakken ze zelf. Ik ben de afgezant van God. Waarschijnlijk is God wel even teleurgesteld in uw daden als ik. Het teken van God. Is gewoon een rare vlek. Misschien is dat toch wel gewoon ziek. Kruistocht in Spijkerbroek, de musical. Nu overal in het theater.